Milan, спать будем, нет? Uw spiksel is overal, hè, jongen. 11:30. Милан, 11:30. Nee, niet in bed. Нельзя. Нельзя. Niet in bed. Nee, dat is vuil. Ja, jongen, dat is vuil. Je moet daar niet in bijten. Kijk, nee. Papa zegt van nee. Нельзя. Нельзя. Milanneke, nee. Нельзя. Нет. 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 Нельзя. Nee, jongen, dat is vuil. Нельзя. Dat is vuil, jongen. Neem een douche snel. Vlug. Ja, dat is vuil. Ah, life is hard. Milan, нет. Maar ik ben echt wel moe, hè. Lieve, zo.